En die leggen we bovenop, die raken we maar niet kwijt. Mag niet? Ja, die mag, die is van Wilma van den Akker. Die niemand wil hem nemen. Is leuk? Ja. Nou, ik weet niet. Die zijn leuk, die is van de dichtslamrap van dit jaar. Staan alle grote slamdichters in van dit seizoen. En dan hebben we hier Trio Drie Eilanden heb ik hier staan op muziek. Ik heb hier... Ik ga voor Baban. Baban, nou hartstikke mooie bundel. Nou, hartstikke tof. Nou, als je die alvast heb je alvast in de pocket. En wat misschien wel leuk is, Anne, is dat jij nog een keer terug mag komen op RS Plaats voor Poëten, als jij dat leuk vindt. Dat is ook hier, hè, in de Krijgerdorp. En dat is geen slam. Dat is gewoon, ja. Nou, het podium is open, het podium, maar... Nee, nou, niet echt helemaal open, maar nee. Op zich... Maar je mag wel komen. Op zich... Leuk. Ja, als je, maar dan moet je met hem goochelen. Dus, nou, en dan... Anne Henk gaat al door naar de finale ronde en dan gaat Tom ons nu vertellen, ja... Welke twee er nog meer doorgaan, hè, naar de finale ronde, Tom. Ja, weet je dat? Ja, dat weet je. Dan kunnen ze zich alvast voorbereiden. Oh, ja. Ja, Henk, geef ik jou de microfoon, Goos. Hè? Klaar voor? Brilletje op? Je hebt nog je haar niet nat gemaakt, hè? Nee, nee. Ja, dit wordt een zakelijk verslag, Robin Veen. Het is alsof er onweer door de lente denderde. En net als een mens net een beetje bovenop is, de winter, wordt er een bak indringend leven over je heen gekieperd. In een taal die zwarte romantiek was. In een taal van een dichter, dat zei de jury ook zo allemaal bij elkaar. Ik moet zo schijten als een reiger van al die koffie, sprak hij. Zou de slamrob in een dichtwedstrijd zijn? Jij zou die dichtwedstrijd altijd winnen. Peter van der Linden, broodje visgaat. Peter van der Linden is de vervreemding die in een totale ontzetting de uiteinden van je hersenen samen weet te binden. Om het normale leven weer aan te kunnen van de maandagochtend, zeg maar het leven van de werkweek. Dat in één week je leven zo weet te ontregelen. Peter van der Linden is ontzetting. In de laatste ronde een gedicht met papier voor zijn neus. Dat papier had best 10 centimeter lager kunnen zijn. Cel de Waarde, waar heb je het nog dat Freddy Brek een plaatsje krijgt in de poëzie? Is die onontkoombare, zachte innemendheid van een Limburger die je omarmt zoals je omarmd wordt in het vogelstruske van Maastricht bij carnaval. En hoe erg die poëzie soms ook is, steeds is het ook daar in die zachte zalf die cel over je heen weet te smeren. Het is de middenweg waarop de dood geschikt wordt. Er wordt geschikt. En het is liefde voor de poëzie. En die kamerplant, Anne Broeksma, die zit al in de finale. Misschien is het wel behoorlijk dat zijn hier gevonden. Schilderijtjes van een meisje. Was wachten op de poëzie en ja, de laatste regel van de eerste ronde. Je lag dood naast een bak en gooide bloemen uit je ogen. Toen was het er ineens. Het is helemaal geen slamster, het is een dichter. Een dichter op zoek naar de mooie regels die ze weet te creëren. En ja, toen was er in de tweede ronde waren er twee. We waren bang. Wat hoop kreeg op een derde lichaam. Ook ik heb het recht om productie te
te verheffen tot geloof. Ja, dat zijn onontkoombare zinnen van een dichter. In een romantische bui zou je kunnen zeggen, je hebt genoeg aan 2-3 mooie regels om iemand te laten winnen. Lennart Pieters, de eerste ronde verschilde erg van de tweede ronde. Versmeltende verse een ik in een soort droomzee in de eerste ronde, die vol was van schokken en golven en de filosofie aanraakte. Een poging om van een atman om tot brahman te geraken, zoiets. Een soort ik om het onmogelijke al te bereiken. En een hele hoop negatieve dingen werden er ook gezegd in de jury. Te diffuus nog en te veel impressies en een persoon en al die regelafbrekingen en het leek er wel worstjes die in een bak vielen. En toch is er iets ondefinieerbaars in zijn woorden die zorgen dat je van hem houdt. En Wiebel Kosters, de laatste denk ik. Het eindjuryrapport is veel korter, hè? Want dit is gewoon het juryrapport. Dan komt er weer een westerling met een existentiële crisis. En ik dacht, ja, er staat hier. Het is de performer die naar de woorden zoekt. En het zijn de woorden die de performer nog opbreken. En toen brak het toch door. Het is een dichter die aan het groeien is in zijn performance. En die woorden breken hem nog wel op. Maar het is ook verhaal over de poëzie. Het is moderne slampoëzie. En volgens mij heeft verhalende slampoëzie ongeveer gebracht, zoals Wiebel Kosters tracht, nog de toekomst. En anders dan jouw regels. Die moeten gewoon op papier. Het is, Simon Vinkoog, die nog Simon Vinkoog moet worden. Wiebel Kosters. En toen wisten we het ongeveer. Want Peter van der Linden, tweede ronde, PTM. Daar kan geen jury omheen. Zo ongeveer moet de slam en de poëzie in een performance verenigd worden. Dus dat was voor ons de finalist. En in al deze mooie woorden was het dan wel moeilijk. Want wie komt dan naast Peter voor ons te staan? En dan wordt het weer makkelijker omdat Anne al door het publiek gekozen was. En voor ons was dat uiteindelijk dan toch degene die de slam vertegenwoordigt in een moderne jas. En dat is Wiebel Kosters. Yeah. Ja, cool. Maar de jury report. Tof dat je hier bij ons wilde zijn. Vooral het laatste liedje net. Mijn vrouw vond het ook prachtig. Dat heb ik op de computer al geluisterd. Dus er staat ook op de cd allemaal wat je vandaag hebt gespeeld. Maaike Veenhoven, ja, super mensen. En nu, ja, genoeg, want nu is het, ja, we zien er een ontlading. We allemaal zitten te wachten natuurlijk. Hè. En we gaan gewoon weer een omgekeerde, ik zet mezelf even jullie in het licht. En de omgekeerde volgorde is dan weer Peter M, Anne Broeksma en Wiebel Kosters. Ja, dat klopt, hè? Jury, ja? Nou jongens, hè? Wat? Klopt dat niet? Ja, hè, dat klopt wel, hè? Peter M was net tweede en Anne zat de eerste set ergens in het midden en Wiebel op het einde. En dan is de tweede is andersom en de derde weer andersom. Dus even redelijk gelijk aan de eerste. Klopt, hè, Anne? Ja. Ja, zie. Ja.
Vrouwen hebben altijd gelijk. En ja, zelfs als ze geen gelijk hebben, geven we ze gewoon gelijk, jongens. Doe dat nou, dat is beter. Dat is slecht. Nee, dat is goed. Dat is goed. World peace. World peace. Zo hou je je vrouw. Zo hou je je vrouw. Ja. Blij, denk ik. Maar nu eerst, dus geef hem een heel hartelijk applaus, want we zitten weer om de hete brei heen te brullen. Geef hem een hartelijk applaus, Peter M. van der Linden. Hallo. Zo. Ik doe weer een nieuw gedicht. En, ja, het is één gedicht. Dat heet Lach 4. Gaat u vandaag nog moorden, buurman? De buurt is al druk met witte ballonnen. Deze hond doet alvast zijn best om te lachen. Legt u zich op het luchtbed voor mijn raam. Er niest een straaljager in de wolken, met hoeveel macht zou hij lachen? In het raamkozijn ligt de menukaart van de lente. Ontstaat de trek in de dag, pauw, oog, vlinder. Speur met een telelens naar de pluisjes. Zoom in op de flippenkast van 60 dromen. Het Zeeuws meisje, de smeltende buurvrouw, een handige kettingzaag, de groene Ford Mustang, de vertrouwde teddybeer, vier geitjes op het gras, een landing op de maan, zeester in zandkasteel, van Domburg naar Renesse, de parasol in ijskoep, een frisdranktopjesfetisch. Meneer Ed, het sprekende paard, het paard in maanlicht, het paard dat staat in zijn slaap, en dan in het paard zijn slaap, verder inzoomen op de dromen. De heilige stofzuiger, zes maagden op dezelfde maan, een bijbalzakje, warme geitenkaas met honing, Ernie en Jan en Peter, een kuikenbroedmachine, de moord uit 1812, u zegt paniek, ik zeg het. Een elftal dat alles wint, heeft ballet in de ballen, de groeten van God. In de platenkast van Tommy Cooper, de grote daden van ABBA. ABBA is groot, als u het schrijft in hoofdletters lijkt het verdomd veel op Adda. Een prachtige rivier in Lombardije. Dus niet Akka en Finse godin, Akka die deze termen bedacht met ACDC. ACDC is geil als je zintereert blootje. Is het net zo groot als ABBA en band uit Zweden. Lijkt het totaal niet op AXA, een zweefdeurkast met deurdemper. Maar ACDC stofzuigt op een clitoris en ABBA komt klaar in Anna. Anna, het meisje speelt viool en Anna speelt dat Anna zingt. Daar slaapt honger in de nacht. Wie zeemt vandaag de wolken? Dit is de handtekening in mijn buik. Playback mijn orgasmewangen. Ik ben verzekerd voor verlangen. Met deze grote, vette goudvis in mijn mond is het lastig flipperen. Er lopen twee eksters met strakke, zwarte laarsjes door de lucht. Er hangt een snavel in de wind. Er tijgert een eenbenige met boodschappentassen door de straat. Er ligt Pesik in een hand. De kinderhand ruikt naar Pesik van de zon. De zon geeft pootjes aan het raam. Hoe houdt de tijd het leven vol? Met zijn witte duiven, het zijn witte ballonnen. We zijn het niet gewend. Niet gewend zijn we het meer om bij kaarslicht te zingen. Met een punaise in het voorhoofd staart Tommy Cooper een onbekende fan vanuit het overvol prikbord aan. Er zijn uit de krant nog verschillende rouwranten te eten. Zo zeef je de namen Anna. Iedere dag valt er een spiegelbeeld uit de ruiten, in de halte met plakkende regen. Buurman was een hobby van moeder, en daar ligt het uitzicht, hard gekookt in een lege lente. Tommy Cooper begreep het goed, 3 seconden wachten op wat dat gaat lachen. En zo stouwen wij de vliegtuigen vol naar een plek die wij vertrouwen. Moeder praat met ABBA mee, er zijn slechtere bands om de teksten van te vergeten. Breekt zij soms een bloedvat open, barst er een goudvis in haar los, tot moeder niets meer weet, ook niets meer weet van de wolken. Dank u wel. Peter, wat is dat jongens? Ja, nou, dan gaan we nu natuurlijk door met iets heel anders, hè. En doe het even zo, jongens. Ik vind dat...
dat altijd zo. Maar wel weer een stukje achter. Ja, een stukje achter, hè. Ben je klaar? Ja, allemaal voorbereid? Klaar voor? Komt ze aan, Anne Broeksma! Nou, ik ga maar gewoon door met dichten in plaats van slammen. Zo? Nee? Ook niet? Ja. Zo. Ja. Zullen we nog blijven zitten? Ja, zo is het goed. Eerst gedicht wil ik even toelichten. Ik woon in een studentenhuis waar eigenlijk niemand echt contact met elkaar heeft. Alleen via briefjes op voordeuren en in de hal. En ja, als je dan 's nachts thuis komt, dan wil je soms wel iets anders lezen dan er werkelijk staat. En ja, zeker als je een beetje dronken bent, dan lees je andere dingen. Briefjes in de hal. Iedereen wil attentie. Even denken hoor. Oh ja. Verwijderd worden alle bewoners. Beste huisgenoot, alvast opgehaald. Onze maakster stopt elk schoon contact voor het zuigen. Thuis is waar je vaak denkt te zijn. Wie denkt te lukken? Voor degenen die mij kennen, hallo. Obsessie. Waar is het begin van de stad? Het centrale plein, de oudste kerk? Als het kan, de eerste steen. Kan iemand mij AUB vertellen waar de stad begint? Over de rivier, verstopt tussen vakwerkhuizen of in de drukste winkelstraat? Ik doe mijn jas niet uit voor een cappuccino in een café of een foto voor een onbekend gebouw dat er ook nog bij wil horen. We zijn er nog niet, dit kan het niet zijn. Vanuit het middelpunt levert elke richting evenveel centrum. Ik trek langzaam wijdere cirkels door de tijd. Voel de grond onder mijn voeten gladder worden. Kinderkopjes, platte stenen, asfalt en mijn angst ebt weg. De stad is uitgekleed. Jachtlied voor vossen. Verzin een lied als je nog wakker ligt. Kraspatronen in het slaapkamerbehang. Mos, mos, roze mos. Roze, roze, zachtgroen mos. Verzin een ritme, een jager en een strijdtoneel. Vos, vos, blauwe vos. Die gaat uit jagen. Die gaat uit jagen. Doe alsof er iets uit de nacht zal bloeien. Krakende botjes. Een warme, zoete pijn. De vossen hebben honger. Wie geeft ze lappen vlees? Mos, mos, roze mos, de velden in mij. Vreemd hoe we onverschillig welkom zijn. Deze haven als een moeder die de lakens wast van al haar luie zonen. De terrassen en de winkels. De mannen met geld en de vrouwen met strakke broeken. De hitte waarin je vormen vager worden. Ik je nauwelijks meer zie. We opnieuw leren ademen in de smalle stegen van het oude hart. En altijd wel een kerk op slechts wat straten van de zee, waar Maria in een koele hoek op ons staat te wachten en goudkleurig zwijgt. Nu het winter is, leef ik binnen deze stadsmuren in een lange jas en zeul mijn koude botten mee. Soms sta ik aan het water of onder een boom. En begrijp dat mijn witte gezicht en die lange jas een geschiedenis hebben. Er zullen zijn, wanneer ik onze sporen wis, besluit weer klein te zijn. Dan denk ik aan de man die mij uit alle verbanden rukt. Mij dwingt te lezen wat er op de gevel staat. Boven de winkelruiten, omhoog te kijken. Hij noemt mij kind en legt mij in cafés te rusten. Dankjewel. Heel mooi, Mike. Dat zeg ik weer, Mike. Allemaal goed. Dat mag niet op mij hoor. Allemaal in één van de mannen. Jij weet ervan, hè, Peter? Ja, is het dan. Oké, we hebben nog één dichter te gaan. En het is wel een aanhouder, dat moet ik wel zeggen. Hij
is gewoon en hij doet steeds sterker. Zal het hem lukken vandaag? We gaan het zien. We verwachten natuurlijk weer de overtreffende trap van de tweede ronde weer in deze. Ja, het is niet anders. En ik geloof dat jij die microfoon los wil, hè? Dus komt u maar, jongen, voor de laatste ronde. Zijn naam is Pico Kostemus. Hey Bert. Hey Bert. 3 dagen niemand gesproken, Bert. Zelfs je antwoordapparaat komt op. Maar het zou toch fijn zijn als er eens iemand wat leuks zei. Mooie kleurplaat of wat fijn dat je niet onder de Sesam Express hebt, Bert. En ik wil niet klagen, bedoel, je weet dat het niet chic is om mensen tot last te zijn, maar luister je. Luister je, Bert, of is dat een banaan in je oor? Vergeef het. Ik wil niet meer wachten in limbo met de kneusjes met de aan elkaar geplakte halve brillende kalveren gekist. Ik heb gewacht op liefde, bussen, de postbode, de tweede helft van de film en ben steeds te laat geweest. Dus geef me hemel, geef me hel, niet nummer 482 aan het loket als nummer 15 aan de beurt is. Geef me de oplossing, ik wil de rebus niet meer doen. Onheilsgodin 3 letters aten, het woord is paradijs. Jachtseizoen. Hier konijntje, hier, deze woorden hebben al veel te lang gewacht. Er is iemand op straat vannacht met koud staal in zijn zakken, dikke hakken die verdommen te sluipen. En met elke woord dat ik spreek komt hij dichterbij. Volgens mij heeft hij een kuthumeur en poetst hij niet vaak zijn tanden, maar konijntje, misschien flost hij wel. Hey, luister, is dat de deurbel? De Don rijdt uit. Het is Don Quixote in 60 seconden. 1 ogenblik geduld, daar u weet waar ik mij aangooit voor wat weer een tour de force moet worden. Nee, gaat u maar vast vooruit, Rosinante rijdt te galopperen. Ik haal u wel weer in bij de volgende windmolen. Ja, waan u gerust, de betere wind. Realiteit is nu het meest verkiesbaar. Als u mijn eer niet zo gekrenkt had, zou ik u vierkant uitlachen. Helaas rest mij niets dan u de betekenis van respect bij te brengen met het plat van mijn zwaard. Zo, dat was toch niet zo moeilijk. Ik wil u eraan herinneren dat blauwe plekken genezen en dat trots alleen noodzakelijk is als u een standaard heeft om naar te leven. Dan wil ik nu graag dat u zich nederig aan de voeten van mijn nobele Dulcinea werpt. Ik weet u te vinden. Goedendag nog samen. Het laatste gedicht. Ongemakkelijke stiltes braken de thermostaat. De witte porseleinen katjes, goddank, je hield van terracotta. Mijn woorden rolden dood onder de goudkleurige verwarming. Je sleurde meubels, je hol binnen lakte ze zwart. Ik stierf in een dressoir, gereed zonder liefde. En jij huilde de scherven servies als tranen van mijn hoofd. We zijn een cliché geworden. Jij, het kijvende wijf, ik de man achter de krant. Op zoek naar 0900 nummers. Dankjewel. Ja jongens, nou helemaal reuze spannend natuurlijk en de jury die gaat, we zijn vreselijk uitgelopen. Lukt dat in 12 minuten? 5 minuten jongens, over 5 minuten is de jury eruit. Dus jullie mogen even roken, dus die deur is dicht hè, daar hè? Ja, het is wel handig als je dat voor elkaar. Oh ja, jullie mogen boven roken jongens. Ja,
buiten, ja. Was mijn tas, dat zal ik meteen even een bundel te pakken. Ja, ik ga even die mensen halen, hè, ja. De Wilma wordt automatisch bijgedaan deze keer. De winnaar die krijgt wat hij wil hebben en Wilma. Dat is misschien wel heel strak glad. Ja, even kijken. En Hedwig mag op zich, die mag dan degene die uitvalt, mag Hedwig zelfs ook. Wilma van de Akker. Nogal jongens. Gek word ik van die duiven. Roekeloos vertrappen zij mij Russen. Geen nesten op mijn balkon. Ik wil het niet hebben. Ik wil rust, ik wil dromen. Van mijn eigen koffer. Die met me komt. Vogelen. Zich nestelt. En het uitkoert. Van genot. Je weet er nog wel wat van te maken, Pom. Ja, nee, toch goede bundel. Leg me onderin. En waarom signeert ze hem niet, hè? Heeft ze hem niet gesigneerd? Ze heeft hem nog niet gesigneerd. Nee. Alright. Ze komt toch elke week langs om te vragen of hij al verkocht is? Ja, dat is een bundel. Op weg naar Ararat van Baban. Ik ben een mengsel van verveling en honing. Ik verlang niet zoals in het verleden. Ik vertrek, want ik wil niets achterlaten. Ik voel dat alles van glas is gemaakt, ook het ijzer. Baban. Ik zou. Deze moet uitgewerkt worden, hè, aan de winnaar. Ja, vind ik ook. En we kwamen er niet uit. Anne, Peter van der Linden en Wiebo, Osters. Dat zijn onvergelijkbare eenheden. Anne is voor ons de dichter. Een uitgeverij podium moet maar toeslaan. Als hij veel meer mooie regels heeft geschreven. En dat in gedichten kan laten vloeien. Voor ons was zij het vandaag niet als winnares. Dus we kregen twee vergelijkbare eenheden. Twee slammers. een groeiende coming man, Wiebo. En een ervaren slammer. Die, die een beetje aan het oefenen was, leek het wel een derde ronde. En de afweging was de volgende. En we waren het met beide afwegingen eens. Als we nou die twee slammers in de derde ronde zouden bekijken, puur op de derde ronde, dan heeft Wiebo een prestatie van formaat neergezet. En Peter, met die tekst voor zijn neus, kwam. We kregen net niet de Peter te zien, de Peter M. van der Linden, die je in een finale zou willen zien knallen. Maar. En zo zou het dan een uitslag geweest kunnen zijn. Maar er heeft vanmiddag iets heel bijzonders plaatsgevonden. En het bijzondere van de hele middag lag in de tweede ronde van Peter M. van der Linden. En die was onvergankelijk. En een absoluut hoogtepunt waarover de dichter zelf ook niet meer in een derde ronde heen kan. En als die tweede ronde van Peter er niet was geweest, dan was de eer voor Peter er niet geweest. Maar nu is de eer voor Peter dankzij die tweede ronde. En wel gefeliciteerd, Peter M. van der Linden. In de aanbieding, we vragen je natuurlijk nog om een gedichtje te doen. En we vonden het ook wel weer heel aardig dat je niet een klassieker in de derde ronde erin gooide. Ja. En toch een nieuw gedicht deed. Dus dat is ook wel
heldenmoed. Maar we hebben in de aanbieding een dichtbundel van Wilma van Akker. Hedwig. Nou, Barbona hebben we, maar we hebben ook, je kan ook prachtige cd's van Jurn van Rozen. Ja, dat is ook echt de moeite waard. Jascha en al zijn friends. En zo zijn er natuurlijk nog meer is het voice. Trio. Maar het, is, het wordt dan toch Barbon. Barbon. Peter van der Linden, de winnaar van de Cargador Slam Edition. Wat was het? 6. Dankjewel voor je komst. 6 september en, in je agenda zitten dan. 6 september. Oké. Okay. En de volgende slam hier is? De eerste zondag van april? 4 april, hè? 5. 5 april. Gozer, gefeliciteerd met okay. Baban. En graag nog één gedicht, als het mag. En niet dat uit mag. De bundel van Baban, graag. Oh. even denken hoor. Hebben jullie nog ruimte voor een lang gedicht? Ja. Gewoon een korte. Mooi, maar lang. Lang? En kort. Kort, mooi. Lang en kort. Dun, dun. Mannen. Het is zin, lang en krachtig. Oké, dan doe ik wel een oudje. Het is weer nieuw werk, dat vind ik ook weer zo. Oké, monoloog. Dat is lekker. Monoloog van een regenboog. Het draait om de gedachte van zou een regenboog kunnen praten. En die heb ik een beetje op schrift gezet. Monoloog van een regenboog. Dat gaat als volgt. Kom en hoor en zie mij. Konkelfloppen, ruimte shoppen, kleuren droppen, strepen aanslepen in het regenbehang. Hangend voor de zon met mijn felle gezang. De verhaling vindt het van het zuivere totaal, frontaal, botsen met die ja, de kannibalentaal. Ja, hoor mij maar. Ritme ritsen, lettergidsen, overdrijven, boven blijven, torenhoog uit mijn boog, schiet het woord ongehoord, ga ik verdwazen. Als de zonderlinge zangen door de buitenzinnen razen. De Las Bessifono, de Majorale Steno, de letter Lego Domino, Jojo Ego Stratego. Weg met de woorden, angst en pijn, de kwelnoot, de dubbeldrift, ik zal zijn in de heelzin, in de veelzin, in de taartie. Jubelzin. Ik ben de waslijn van zon, verwekt in de magitron. Een cadeau van de goden die met gouden vingers aanboden als een tricolore hemel macaroni en fragie om magie. Ik ben de ringtoon van E.T. Extra 3, extra mi, extra 3, extra 4. Als het chingla goed aan mij gereen, dramakali koligrom, doe die duwe parvelie en kokolom. Kiel gimral te soren, prare krimral te lui alle rozen. Mere mani, kompalongse, fukuama, kuikoze. Da kolama, shooter 2. Daolin, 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 daolin. Uiteindelijk aan de schalen, stellen komra, kosmorale, euforie. De fragie, de gugedans, stiparanta, kalaman, simagane, kukkefira, shabaloera, minekura. What the fuck, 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 kalaman, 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 kalaman. Kalm aan, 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 kalm aan. Ja, gefeliciteerd gast. Ja, jullie ook allemaal bedankt, super bedankt. En ik zei van ja, 5 april, hè, zei al 5 april. Volgende slam hier, 8 april, hè, vrouwenslam in Amersfoort. Wees daar ook vooral bij. En, 8 maart, ja, zei ik, wat zei ik, 8 april. 8 maart, vrouwenslam. En gelukkig heb ik altijd mensen om me heen die het wel weten. Oké, jongens, tot de volgende.